Er zijn ongeveer 20.000 Friezen geregistreerd. Mexico, ik weet net of het daar helemaal blijft, maar binnen, want ik ben toch wat meer, dat is wat meer macho cultuur, dus die ging ik oors maar de hinders om. De hinst heette Hielke. Ja, daar is eigenlijk het hele successtory maar begonnen. Niet als van hinder wat voor de kar en wat dorstje. Nee, ja, nou, ik begin net aan het schreeuwen in het Fries. Dat is me viesten te moeilijk. Mijn Haiti wie Spaans, Catalaans, dus dat is wel vergelijkbaar met het Fries. Welkom bij de eerste podcastserie van de Jong Fries Gemeenschap. Ik ben Jenny Douwes en ik ga het gesprek om met verschillende gasten op het gebied van de Friese identiteit, cultuur, taal. En we komen heel prettig verschillende onderwerpen voorbij. Friese eetcultuur, boeken, taalrechten, ondernemerschap. En we beginnen, Joet, met mijn eerste gast. En dat is Esther Liano. En het onderwerp zal Friese hinders worden. Esther, welkom. Dankjewel. Hartstikke leuk dus mij met het gesprek omgaan was. Bedankt voor de uitnodiging. Als ik even kwart samenvat waar je bent, wat je doet. Je bent Amazone, meervoudig dressuurkampioen, Grand Prix rieder, maar straks maar even uitlezen wat het al je inhoudt. Ja. Je bent eigenaar van het trainingscentrum en fokkerij Stal Esther Liano. En Frieske hinders ben in specialiteit en in passie. Ja, klopt. Nou, hartstikke leuk. Ik ben benieuwd, want ik ben zelf wel hinderliefhebber. Ik rie ook weer sinds kwart. Ja. En ik denk dat er, als het zelf net zo betrokken bent bij het hinderen, dat er alsnog hele interessante dingen moet vertellen binnen. Maar zoals de eerste die zelf een beetje duidelijker introduceren kunnen, want ja, dressuurkampioenen en Grand Prix rietster. Ja, het ben eigenlijk al jaren van die termen, hè? Dat is ik weet, als ik zet dressuur, dan denk ik al een beetje van, dat is heel goed. Ja. Maar meer weet ik er net van. Nou, dus het is eigenlijk net zo heel moeilijk. Ja, in elke sport hast klassen. Uiteraard, oordelingen. En dat is in de Hiense sport is dat net anders. Ja, als ik maar de dressuur begin, dan hast de B-klasse, de beginnersklasse. De L-klasse licht. De M van midden en de Z van zwaar. Oh ja. Nou, dus dat is, dat binnen per klasse, daar hast liets onderverdelingjes in. Maar daar komt het grof zijn op del. En dan hast de hegere dressuur, dan hast de ZZ-zwier, de lichte toer en de zware toer. En de zware toer, daar hast de Grand Prix. Dat is het heegst haalbare in de dressuur. Dus doe riest op het heegst haalbare niveau. Ja. In de dressuur en dat mijn Frieske hinders. Maar Frieske hinders. En is dat heel uniek binnen een prutte? Het wie heel uniek en het wordt nou meer accepteerd. Dus dat is echt wel een ding, is maar wat tradieren hinnen. Dat had me altijd wel wat achterna zitten. Vooral in het begin. Hè? Want het is natuurlijk... Dan wie is het een van de weinigen? Ja, een van de weinigen. Ja. En maar dan riest dus gewoon mijn Friese kinderen in dezelfde, dezelfde klasses. Ja, klassen, ja. En dus wat dat betreft has het heugst haalbaar hel. En er zijn dus nog steeds meer die dat mijn Friesen doen. Ja, klopt. En komt dat dan omdat Friesen er minder geschikt van wien? Of waarom wie dat? Van origine is een Fries hinder wie natuurlijk een trekpaard. Hè? Ja. En het zwierdere ras. Dus te vergelijken met de Belgische hinder en het Zeeuwse hinder, dat zijn hele grove rassen, heel zwier en bouw. Saai is het Fries hinder net helemaal west, maar het is wel vergelijkbaar van wat ze begon binnen met het Fries hinder in de fokkerij. En tradieren hinnen is het eigenlijk een steeds moderner hinder worden. Maar is het dan dus ik verloren? Absoluut, ja. Het wie op uitsterven eigenlijk bedreigd. Hè? Dus, Oké. Er waren net zo hele volle Frieske hinders meer. Het Frieske hinder is altijd wel broekt in de middeleeuwen. Dan is eigenlijk de eerste verhaal over een Friesk hinder. Hoe ze er toen uitzegen, wie nog net helemaal bekend. Maar ik kan me voorstellen dat de ridders en dat soort dingen, die Frieske hinders daar wel verbroekten. En uiteindelijk ben ze in de landbouw broekt als werkhinder. Alleen nog maar de mechanisatie, het is vervangen uiteindelijk door de trekker. En toen weer het Friesk hinder eigenlijk overbodig. Hè? En
het wie wel een heel statig hinder al toen. Een beetje luxer al wie het al in vergelijking met jeder. En toen broek dus het hinder als koetshinder voor de koets naar de kerken. En als mooi status symbool, statig hinder voor de karren. Maar dus er had toen een periode was dat er net zo vol of meer wien. Ja, het is in 1960 had Oorsprong in Sint-Nicolaasgeer had een promotie-cruistocht houden eigenlijk voor het Frieske hinder ter promotie van jongens, we hadden het Frieske hinder en dat moeten we behouden. En de Oorsprong is een rietvereniging van eigenlijk de oorsprong. Hè? De oorsprong van het Frieske ras. Ze hadden het daar eigenlijk behouden. Okay. En die promotietocht had wel wat wekkermakkers, zeg maar. En dat wie een jongetje, wat zeiden ze dan ook? 1960 is in dus toen hadden ze echt hun best dingen. Ja, het wie al jaren eigenlijk met uitsterven bedreigd. Ja. In 60 jaren wie het echt crisis. Hè? Toen waren er eigenlijk nog maar 400 merries over. En daar leidt eigenlijk wel een heel groot probleem uiteindelijk. Is van nooit in. Dan krijg je maar intil te maken. Want de heid op de mem en op de dochter. En nou ja. Van een sterk ras, weet ik nog uit van genetica, van mijn opleiding van vroeger, is het hoe meer verschillende genen bij me kwamen, hoe sterker dat het ras alleen nog, uiteindelijk hebben we de Fries als Fries bestempeld en is het een gesloten fokkerij. Dus we kunnen net hiesten en merries van boeten het ras inbrengen. Want er was, nog net. Ja, want er was dus die Fries, er was de kenmerken op een bepaalde manier horen. Dat is dan de reden, neem ik aan. Ja. En toen ben ik betrokken bij die fokkerij, toch? Of de fok zelf en keuringen, toch ik? Ja, ik doe zelf op hele lietse schaal fokkerij. Ik had een kroonmerrie, dat is dan voor het stamboek een goede merrie. Ja. Daar had hartstikke predicaten in de merries en in de hiesten. Ik ga bij het KVPS in de sportraad zitten. Nou, dat spreekt wel voor zich, denk ik, vanuit de sport. Een raad in, een commissie in om dat eigenlijk te promoten en meer te bewerkstelligen. Uiteindelijk is de sportraad integreerd in de fokkerijraad van het KVPS, Koninklijk Fries Paardenstamboek. En daar zit ik nou sinds 4 jaar zit ik in die fokkerijraad. Daar doen we eigenlijk het bepraten van de fokkerij. Hè? Dat is eigenlijk de essentie erachter en hoe kunnen we het beter doen. We hebben wel hele moeilijke dingen bij doen. De inteelt is en het verwantschap is een heel groot probleem, omdat we dus een gesloten fokkerij binnen. Ja. Met alle problemen van dien. Is dat dan een beetje, maakt dat een beetje vergelijkje met wat was met bijvoorbeeld sommige hoenderrassen, dat er dan dan kist de gezondheidsproblemen komen? De bulldog, dat kist wel als voorbeeld nemen van die kwarte snoetjes. Nou, dat willen we natuurlijk net. Dus voor de hoen is het ook lastig. Ja, bij de Friesen, omdat het een gesloten populatie is, had je inteeltproblemen. Nou, maar inteeltproblemen had echt uiterlijke kenmerken. Dus we hebben wel vallen, wetterholm, dwergen. Dus het wetterholgen en het dwerggen. Gelukkig kunnen we dat nou testen. Daar zijn testen voorkomen. En dat kunnen we dus uitsluiten. Middels testen. En dan is er dus een commissie. En dat begint ik bij de fokhiesten en de merries. Die worden dan gekeurd. Klopt. Want lessen toen bel ik die om te vragen voor de podcast. En toen wist ook bij de hiestenkeuring. Toch in jou? Kun je zeggen wat vertellen hoe dat dan gaat? Want er worden dus binnen bepaalde... dat is dus gesloten. Dus binnen bepaalde hiesten en merries werd mijn fok door de mijn, neem ik om, betekent dat? Ja, klopt. En die worden dan elke keer keurd. En dan komen er weer naaien bij. Die worden dan echt keurd. En dan maakt je hem er dus op tasje in. Van oké, die had de uiterlijke kenmerken. Dat is een mooi hinder. Een mooie vallen. En die mij dan aan in de fok. Of, nou ja, de fokkerijraad dan net. Hè, de inspectie, de keurmeesters. Die waarborgen de kwaliteit. En die toetsen eigenlijk de hinders aan uiterlijke raskenmerken van het Fries hinder.
de beweging, de afstamming. Dus in januari hebben we elke jaar de Frieske Hienstekeuring, nou internationaal bekend. Er komen ook heel grote boetelanders op aan. Altijd stevast uitverkocht. Heel druk, ja. Heel spektakel altijd. En alleen nog het is een heel mooi feest, maar de essentie van het verhaal is de fokkerij. Ja. En dus gemiddeld ongeveer 300 hingsten die ze aanmelden. Waarvan iedereen hoopt dat ze goedkeurd worden uiteindelijk, de goedgekeurde status. En gemiddeld gaat er een ploegje van ongeveer 24 hingsten. Je terug naar een test. Dus dat ben er nog steeds nog net zo heel veel. Nee, toevallig dit hier, hier hadden we zo'n stamboekhingsten. Dus dat wie al een beetje meer, gelukkig. En die mooi dus dan dit hier beginnen met dekken. Hè, het voorjaar, dan begint dat. En dan is het maar krek van hoeveel merries krijgen. Hè, als ik een eigenaar ben van, nou, ik ga een knappe merrie. Nou, past die hingst daar wel bij. Hè, dat is krekkers, maar de katten en de hoenden. En dat is juist van, nou, ik ga wat slechtere kenmerken in zo'n merrie. En misschien kan die hingst wel dat goede kenmerk van hem toevoegen. Wat ben de kenmerken? Wat was zin in Frieskinder? Ja, nou, het wie weet alle het plaatsje wordt van hoe Frieskinder eruit ziet. Nou ja, de raskenmerken zijn natuurlijk heel belangrijk. Het statige Frieske hinder, hè, dus het Lietse eerkes, een hele mooi edele holle, een grut eeg, een statige hals, dus wij nemen dat een verticale hals, dus dat de hals is eigenlijk de helft van het postuur van het hinder. Hè. Hij staat er als een koning de wraad in. Een lange hals, maar een sterke rug en een goede achterhoorn en goed gespierd. Tjen wordt wel wat heger op de been. Dat wie vroeger net zei. Betekent dat langere been? Ja, langere leek been. zijnde? Ja, langere been. Hè? Dus het heger op de been is wat langere benen. En het behang? Het behang is natuurlijk het zwarte goud. Hè? Ja, dat nemen ze het zwarte goud. Het behang, bedoel zij mij dat wat op een been zit? Maar, of de sokken, hè? Dus de veren, de feathers, zoals de Amerikanen dat nemen, aan de been. En de lange maan, de dikke lange stut. Dat ben wel echt een raskenmerken van een Fries. Prachtig. Ja. En de stippers, dat krijg ik al even een beetje om. Ze ben ik heel populair in Boeteland. Wat gebeurt er op dat gebied? Ik neem aan dat het een groot het is een exportproduct. Ja, om het ik vind het altijd heel onerbiedig om dat van een ik kan me voorstellen. Maar het wordt verkocht naar Boeteland. Ja, een hele potte. De Boetelanders met een gek op. En dat is juist in januari hienstekeuring echt. Daar komen echt een hele potte Boetelanders op aan. Er zijn ongeveer 70.000 Friesen geregistreerd bij het stamboek. En ongeveer over 70 landen. Okay. Dus ik get de hele wereld toe. En wat ben er bepaalde specifieke landen? Zoals van daar is een prutte animo voor de Fries? Amerika. Daar is het volgens mij als eerste hinnegang. Daar gaat ik de FANA, dus is maar een moederorganisatie van het KFPS. Okay. Dat is dan een Amerikaanse organisatie die daar de registratie bijhoudt, wat wel lieert is aan het KFPS. Maar Latijns-Amerika is op het moment wel een heel afzetmarkt. Mexico, ik weet net of het daar helemaal blieft, maar binnen, want ik ben toch wat meer, dat is wat meer macho-cultuur, dus ik oors mij de hinders om. Okay, Als me dat persoonlijk vreer is, dan denk ik van, nou, daar zou ik dus nooit een hinder in een verkeepje. Dat je ze oren mij om, dan dat wij er mee omgaan. Lekker het maar op houden. Ja, daar komen we denk ik straks nog wel wat uitgebreider op. Maar dat is, was correct al zei van, ik vind het wat oneerbiedig om het exportproduct te nemen. Maar dan komt het eigenlijk in het verlengde daarvan al wat op was noodhuis van, dus just dat ik bij orenbeesten wil, als dieren van, ja, maar ik wil wel dat ze een goed te hoes krijgen. Ja, klopt. Ik neem aan dat het om. Ik kan me voorstellen dat het om grote bedragen gaat. Als een Fries kinderkeepje wordt, dan helemaal dat het echt een tophinder is. Dan lijkt het me minder makkelijk om te zeggen van, ja, maar ik wil wel dat het een goed hoes
krijgt. Terwijl aan de andere kant denk ik van, ja, op het moment dat zo'n duur hinder haast en dan is liefhebber, dan zorgen ze goed van die hinder. Ja. Neem ik al een beetje automatisch om. Ik weet niet dat het altijd zo is. Maar dat bloed altijd mij spelen. Het is dus net alleen nog maar op een gegeven moment ik moet dat hinderen verkeerpje en ik moet gewoon mijn bedrijf draaien horen. Wat natuurlijk ook maat neem ik om. Ja, maar dat zit was dus zeker. een emotioneel Alleen nog, aspect in. Zoveel mensen, zoveel wensen. Hè? Dus daar haast ik mensen die echt dat alleen nog voor het geld doggen. Tuurlijk moest het maar vertjennen, maar ik vind het wel belangrijk omdat het het is een dier. Ik neem dat persoonlijk zelf wel mijn verantwoordelijkheid in. Ja. Ik wil graag dat zo'n hinder artikel verkeep, dat het toch wel een mooi plakje krijgt. Alleen er haast hele grote stal en die zei van maak het mij gewoon niks uit wat er in zit. Ik krijg gewoon een yield en daar doe ik het gewoon voor. Klaar, punt. Het Frieske hinder keep je ze vaak om de mooie giet. Het mooie hinder, het is krek als een Fries. Het karakter is nuchter. Ja, het is nuchter. Mensen die willen Fries graag om dat plezierige karakter. Ze zijn werklustig, maar echt betrouwbaar. Dus recht door zee. Dus dat is vernemen onder Fries kinderen. Ja, dat is gewoon een Fries. Ja, en die warmbloedhinders, die bent toch wel wat zenuwachtig. Misschien soms ook wel eens wat lastig in karakter. Maar dat brengt hun echt wel saheeg in de sport. Zeg maar. Nou, zo'n beetje dat karakter nodig om op een heeg niveau te presteren. Alleen nog de keerzijde daarvan is dat ze, wij nemen dat skrikkerig. Dus de prikkels komen heel snel binnen en hadden er een hele vlugge reactie op. En Fries is daar gewoon heel wat laconieker in. Die is wat inderdaad wat nuchteriger. Nuchter, dus eigenlijk dus. Als de Fries zelf. Oh, wat leuk. Is het wel mij een vergelijkje. Ja. En dat is echt wat de mensen oorspreekt in het Frieske hinder. Dat betrouwbare karakter, plezierig, werkwillig, heel intelligent. En dat haast voor verschillende doeleinden. Dus. Maakt het ze dat ook juist geschikt voor de dressuur? Was zo zei van, als ze bent slim, ze leren het snel, ze willen wel graag. Dat stik wel, maar het is wel oors dan maar een warmbloedhinder. De opleiding was eigenlijk wel hetzelfde. Alleen nog de weide naar Tamas was een beetje oors. Een Fries had van nature minder uithoudingsvermogen. Ze zei het is een koud bloed, maar dat is net. Het is een Fries bloed, een warm bloed. Alleen nog toch dat wat laconieker. En dan ben ik wel wetenschappelijk wel testen met die. En ze hadden gewoon minder uithoudingsvermogen. Dus als zo'n hinder trainen was naar een bepaald niveau, dan was daar eigenlijk een orenmanier van trainen mij dwan. Kwattere stikjes. Ja. Dus komt wel op hetzelfde uit. Alleen nog de weide naar ta is krijg een beetje oors. Haast toen maar echt mijn orenhinders op hoog niveau of haast ik mijn orenhinders dressuur rieden? KWPN'ers heb ik ook wel rieden en dan kreeg ik nou ook nog wel rieden. Maar het lijkt toch wel het Fries kinder. En waar is dat begang dan met die? Want de hast dus wel op orenhinders, ik mijn orenhinders rieden. Ja. Oranje jaren of misschien tientallen jaren met de Friesken. Ja. Waar is het van die begang? Misschien is dat ook leuk om nog even dat is wel heel grappig. Nou ja, ik woe als Lieds Famke altijd op een hele grote zwarte hienst rieden. Zo is het begon. Ja. Ja. Nou, dan wie er met je keus. Dat is het idee. En nee, maar het Frieskinder wordt er in een film broekt, hè? Zorro en ja. Dus het is wel een geliefde. Misschien. Ik weet eigenlijk net of ik dat. Misschien ga ik dat ook een keer voorbij. Dat voorbij kwam of zo, dat weet ik niet meer. Maar dat wie de droom. Ja. En ik riede toen al op een pony als 12-jarige famke op Ljouwte Manege begon. En gewoon manegeles. En toen eerst op de ponies en toen natuurlijk op de hinders. En toen wie de droom wie eigenlijk wel om op zo'n Fries kinder te rieden. Want die wie zwart natuurlijk, lange manen. Ja. Dus toen kwam ik uiteindelijk bij de familie Veenstra in Zwegem, belandde ik. En die begon eigenlijk direct bij Frieske hinders. En daar mocht ik al op merrie rieden, een Frieske merrie, die een hele goede Frieske merrie kocht. Uiteindelijk is een merrie ook model geworden. Nou, model is het heegst haalbare predicaat en keuringen voor de merries. Kijk als de dekhingsten, zeg maar, voor
het heegst haalbare predicaat voor de hingsten. En dan mocht ik op rieden. Dus zo ben ik eigenlijk begonnen. En die had er een run, dus een castreerd mansje, had hij er uiteindelijk bij gekocht. Mocht ik ook op rieden. Nou, Kening Terik natuurlijk, hartstikke leuk. Een super familie, hele mooie Jernhoorn. En die kochten toen, dat was een heel grote run. In 74, dat is echt wel heel groot voor een Fries kinder. En die hier direct voor de karren. En dan woerde er eigenlijk een spangenoord bij haar, dus een dubbelspan. Hè? Dus 12 Frieske hinders. Nou, en toen had ze Hielke aangekocht. De run heette Janos en de hingst heette Hielke. Ja, daar is eigenlijk het hele successtory mee begonnen, met dat hinder. En daar begon ik toen op te rieden. En mijn skills werden echt wat beter. En ja, dat is een ontwikkelingsproces, maar elke sport natuurlijk zo. Ja, en dat hinder, daar had ik eigenlijk alles mee woon wat er maar te winnen. Die had ze op het hoogste niveau uiteindelijk had ik daar mij op het hoogste niveau rieden. Ja. En dat wie toen, wie in de 90 jaren, ik weet denk ik van mijn 24ste tot 24 of zo, denk ik. Ik had zien hier op hem rieden. Dus daar had er het hoogste niveau in hel. En toen wie er al een paar Frieske hinders, toen ik begon met die Frieske hinders in de dressuur, wie er wel een paar, maar een handje vol. Echt net volle. En dat was eigenlijk de ontwikkeling van het Frieske hinder in de dressuur. Toen wie het heel echt, ik had nog wel daar echt vooroordelen in kregen. Maar juries, dat ik wedstrijden reed, zo'n hinder wat voor de kar en wat dostje en wat mat ik erbij. Ja, dat moest in echt zijn. Ja, nou hoe harder dat ze dat zeggen, hoe meer ik mijn best dan. Ja, wie is dat platte voor. Ja. Dus, en dat vond ik eigenlijk wel mooi om te doen. Ja, dat wie dus wel eigenlijk weer dat motiverend, die vooroordelen. Ja, vond ik wel. En die had dat misschien als demotivatie. Want ik jette dat natuurlijk wel vaak. Het wie net gewoon om mijn Fries kinderen in de dressuur te rijden. Dan doe je wel dat zei jij wist een van de eerste. Een van de eerste, ja. We wie misschien maar het 10 of 12 en in Noord-Holland wie er wel wat actiever onder het zadel, maar dat hier wel wat om de hakken, maar net in de hege dressuur. Hè? Dus wie eerst gewoon de set-dressuur, dus van de basiswedstrijdsport de heegste klasse. Nou, dat wie al heel wat. Ja. Dat wie net normaal toen net. En dus zei ze van, wie toen in 20 wie is het? Die is er toen hier is de worknice, wie het die fulltime koester van leven. Want het is uiteindelijk topsport, maar het verdienen net als een voetballer. Nee, zeker net. Nee, het wie hobby. Heel zie ik een relatie waar je zelf 3 of 4 hinders van uzelf. En daarnaast dus Diske Frieske hinders erbij rieden voor die familie Veenstra. En er wie een omslagpunt. Ik hier mijn opleiding in de mode. En ik werkte destijds bij Hai. Nou, dat is nou wie, hè? Dat Hai en Sai hier. Kledingwinkel. Ja, kledingwinkel. Ja. En op voor bedrijfsleiderschap. En toen een keerpunt, toen dat Safia wie van wil ik dit eigenlijk wel mijn hele leven doen. Ik vind mode wel hartstikke leuk en dat just nou ik nog wel een beetje in de hinders als ik bezig ben van dat had altijd wel de aandacht, maar ik denk nee, ik wil eigenlijk ik wil in de hinders verder. Hoe doe je dat? Ja. Ik denk dat er een hele portefeuille jong en jonkjes trouwens. Ja, hoe verdienen ze die? Hoe kiest u die carrière in de hinders? Ja, dus dat wie altijd maar net in de hinders gingen, maar dat kist net maar verdienen. Nee, dat is wel het advies, hè? Ja, dat is altijd het advies. Ja, maar dat is hobby horen. Hobby horen, hobby mooi centen kosten en hinders, dat kost het nogal wat. Het zit wel normaal. Wat is een advies voor de jongens en de famkes die het wel graag willen, die hun passie in hinders sport verder opbouwen willen? Heel hut ervoor werk je. Ja, dat is maar alles, dat denk ik. Ik. Ja, echt heel hut. En in deze tijd is het natuurlijk nog volle lastiger, hè? Want er komt van alles op je zo. Het is een hele hoge maatschappij. Ja, ik heb het zei ik nog wel even nog. Maar want op een gegeven moment dus zei ik een omslagpunt van een keuze maken. Ja, letterlijk een keuze maken. Hoe was dat die? Nou, mijn partner zei van als nou wat was, dan moest het gewoon nou doen. En jou die zelf 4 en de show het wel.
En dat houdt in, maar de sport die wilt verzinnen, of maar het vakken, of maar Ik ga alles stallen, aanpakt. Van Lietse ponies beleren tot huisvrouwenlesjes, Jan, tot echt alles. Instructrice. Alles, ja. Hè, want ik doe dan echt het les, Jan. Ik ben diplomeerd instructrice en jurylid bij de KNS, Koninklijke Nederlandse Hippische Sportbond. Eigenlijk alles wat er maar in de buurt kwam, dat had ik aanpakt. Ja. En dan zou opbouwen. En dan haast ik wel een beetje geluk aan die zijde nodig natuurlijk. Kun je ordewingen, denk ik, misschien soms ook wel. Maar... Ja, weet ik net. En prestaties. Ja. Als het presteert. Het werken, presteren. Ja, het werken. En als het presteert, dan valt het op. Ja, en als je En de dan meeste succes hebt in die sport. en dan brengen ze de hinders naar die tafel om te trainen. Zij is eigenlijk begonnen. En dus is nou in stal in Harkema. Ja. Hast er altijd in zitten? Is het, Nee, daar we is net hebben begonnen. altijd stallen hier. Oh ja. Eerst in Wudum. En we hadden zelf eerst in Wudum wennen. In Jorwert had ik een tiental stallen hier. Dus wel eigenlijk alles zelf doen. Maar de stal, dat wie dan van oor. Dus dat stukje dat hier is. En zo is het begonnen. En uiteindelijk 15 jaar lang, toch het omslagpunt. We maken eigenlijk wat voor uzelf, want we jou nou zo vol uit, dat maar we in uzelf investeren. Nou, en toen plak je in Harkema voor all places. Ik neem mezelf altijd import Harkiet. Import Harkiet. Nou, ik ben een geboren getogen Harkiet, toevallig. Maar het bevalt hij daar wel? Ja, dus is toen ook 15 hier. Ja. Maar we hebben zo zelf Hikke en Tijns, dat ze dat in Gay Fries gezezen. Maar... Ja, dat hiest opskreun. Ik denk van Hikke en Tijn. Dat gezegd, dat zei het me niks. Nee, zei hij dat niks? Nee. Geboren en getogen, Hikke en Tijn. Nou, heb ik wel wat leerd. Ja. Ja. Ljouwert. Ja, ik kom geboren en getogen uit Ljouwert, ja. En Fries is ik in Memmetaal? Want ik weet nog dat het ziemlich zei van ik ging niet Fries schreeuwen, zeiden ze op een gegeven moment. Nou, waar wel. Nee, nou ik ga ze even om me heen vregen toen het zei. Dus nou, ik begin net aan het schreeuwen in het Fries. Dat is me vast te moeilijk. Ja, jammer hè? Mensen die echt wel heel Friestalig binnen. En echt dat appen, is toch? Dat is gewoon dan niet Nederlands. Fonetisch. Ja, fonetisch zag ik dan ook nog wel een prutte app wordt. Maar nee, ik ga zelf dan wel de cursus nodig in. Fries schreeuw. Ik moet dan wel even wat herhalen, want ik herhaal je. Ja. Dus ik had er geen talent voor, ja. Dus ik had geen gevoel ervoor. Dus ik moet het wel even vaker. Maar er binnen bij de AVOEK is de cursus een Fries schreeuwen. Het is wel heel leuk. Ja. Maar, dat even terzijde. Ja. Maar dus er is van Ljouwert. En nou dus uiteindelijk Harakiet. En dus zij schrikt al van, maar de Friese hinders had toch wel echt het zijn vooroordeel om vechten matten. Je had het ook voor jezelf, omdat als Friezinnen ergens hinnegangest. Of ik had zelf in Grenzen wennen. En hier staat wel dat weer dan wel op een leuke manier grapjes maatje namelijk van de tafel. Nou ja, dat doe je dan wat. Kijk, als een Nederlanders en de Belgen. Die boeren. Ja. Maar hast u er in Huisse sport ik wil eens met de meisjes gaan? Dus dat is als Friese boerinnen zo'n wurst? Of alleen nog maar met de Friese hinders zelf? Ja, maar de Friese hinders zelf. Nooit als vrouw zijn er net, of als Fries net. Nee, want de Hindische sport is natuurlijk wel een heel grote vrouwen die dat doen. Ja. En dat is wel... Is het nog steeds, is het wel meeste vooral je? Ja. Maar dat is juist volgens mij in het topsport met springen. Springen, brotterman en dressuur eigenlijk ook wel. Hè? Dan is het wel meer 50-50. Ja, dat zal ik te maken in mijn carrière. Hè? Ja. Waar kiezen ze voor de band dus net wel, denk ik dan maar. Maar het is wel een... hinderrieden, dat is een heel groot gevoel. Ja, daarom mijn dus. zoontje is ik een van de weinige jonkjes op de manege. En dan denk ik van, nou, dat zocht ik dat. En die had er totaal geen erg in. En dat maakt het helemaal niks uit. Maar dus juist het inderdaad nog steeds. Ja. Nou, bij die liedjes eigenlijk, dat het voornamelijk famkes zijn. Ja, nou, ik denk bij de band dat het wel... het droombeeld, hinders, hè? Dat is famkes. En vaak is dat tot niet als 15 en 16 en dan krijg je het eerste vriendje en dan is het gebeurd. En dat is vaak maar de echten, zoals ik dat dan neem, die gaan dan wel terug. Ja.
En dat is ook wel een beetje een afspiegeling in de wedstrijdsport. Hè. Ik denk toch wel 80% vrouwen. En dus had het dan, had het dan toch een beetje mij te maken dat de famkes wat meer naar het verzorgende loeken van dat poetsen en met die dieren omgaan. Dat hysterie is heel prat op gevoel, zeg maar. En als het dan even dan ben we heel aan het generaliseren, maar we wisten natuurlijk scheikunde, het is wat meer staccato. De man die bent toch meer van realistisch en dit en dat. Dus, en vrouw meer op gevoel, female touch, zeg maar. Ja. En dat had een hele protte maar dat broeken bij hindes en bij het hinsterien vooral. Het is net alleen nog maar van ik look aan de teugels en hij stopt. Nee, dat is wel de bedoeling. Het is wel de bedoeling. Teugels, ja, maar nee, het is een heel uitgebreid. Ik zeg wel eens, een leven lang is niet lang genoeg om goed te leren paardrijden. Dus en zij is dus eigenlijk, leest elke dag bij en net een hinder is hetzelfde. Nee. Dus we hadden wel een opleiding voor staan en dat nemen ze dan. Het mooiste is via de klassieke dressuur. Dus was Sjost in de Spaanse rijschool in Wenen zo'n goed voorbeeld als het echt leek best. Want het hinsterien, dat is al jaren en jaren, eeuwen is dat eigenlijk al zo. De mens kent hinder is onlosmakelijk aan Noor verbonden. In de oorlogen, vooraan in het gevecht, eerste linie. En zo is het eigenlijk ontstaan. De hege schoolsprongen, de capriool, dat is wel op van die plaatjes van vroeger. Het hinder springt in de loft en dat slaat uit naar achteren. Ja. Dus dat zijn eigenlijk oefeningen voor in het leger. Dus zo is het ontstaan. Dat is de oorsprong van... Dat is de oorsprong, okay. De middeleeuwen gewoon een vervoersmiddel. Ja. Heel simpel. Dan hielden het doors voor de karren en onder het zadel. Maar uiteindelijk is het echt in de oorlogen broekt. En daardoor is eigenlijk de dressuur ontstaan. Dus ik zei zo, mensen die dan, als het in Wenen bent, en je is naar de Spaanse rijschool in Wenen, dan is het eigenlijk de basis van de dressuur. Ja, als het in Spanje had. Maar die had ik nog wel een beetje de militaire tenues had die nog gewoon, toch? Ja, net? Dus daar kist het wel wat ancien. En dat is de geschiedenis. En de toekomst, dus dat krijgt eigenlijk al een beetje om. Van de verhoord een hele prutte. Nou, er zijn wel meerdere onderwerpen waar we om te stippen. Maar waar gaan we heen? Want ik had een meidje in de sport. En fokkerij, ik ben net innoveren. Ja. Maar dat er toch ontwikkelingen binnen die ik dan helemaal net inspiratie hier. En dan had het over sowieso dierenwelzijn onderwerp. Maar ik, en dat vertelde ze toen me over, dat ik net bij realiseerd. Maar ik de stikstof wetjouwing die er ooit kwam eerst of omzetten. Ik ga niks met hele stikstof, ik geloof er eigenlijk net in. Dus in dat stuk verdiep ik me net, want ik vind het gewoon echt flauwekul. Maar je had er wel met een maatje met de regels. Wat voor gevolgen had het? Je mag aan maximaal uitstoten? Je mag aan een maximaal uitstoten? Ik ben maar een heel iets bedrijf, gelukkig denk ik dan maar. Maar als dan hele grote bedrijven, zoals mij opfokstal, dus dat ben dan die jonge van tot 3 hier... opfokken sinds mijn buien houden. Dus het jong vee van de keizers. Maar dat, die ben al land aan het opkeepjen om maar dat ze meer kennen. Dus dat is gebaseerd op roemte. Dus om mij zoveel stikstof per... Bijland. En het afzetten van de mest eigenlijk. Ja. En daarnaast, de wezens toen we een gesprek hiervoor... zit je hem echt steeds meer met dierenwelzijn of dierenactivisten. Klopt. Striekers. Wat kun je wat toe vertellen? Dat zei dus wie een strieker best bij de jump. Nee, dat had je al vaker op internationale concoursen. Dan ontbloot bovenlijf en dan gaan ze wat opschreeuwen en dan was het het springparcours heen. Daar hebben we met de maatje. En we hadden sinds jaren weer in Door-Friesland horen, hier in Ljouwert, in oktober. Een hartstikke mooi internationaal concours hadden ze weer op een kaart zetten. En dan tijdens de grote prijs, dan gaat zo'n strieker door de baan. Nou, dat is
Dat vind ik dus dierenmishandeling. Terwijl de wedstrijd bezig is. Terwijl iemand een parcours springt. De ruiter maakt hinder is in het parcours. En dan haast niet eens een streek. En dat is staatsgevaarlijk. Ik bedoel, dus is een opperste concentratie. Hij weet net hoe dat parcours rent. Dat hinder hindergit. Voor hetzelfde geld, dan loopt het eronder. En wat is hun bjatskip? Het zou dieronvriendelijk wezen om te springen of het het sportbedrijven met hinders en sport in de breedste zin. Want we gaan natuurlijk al de drafsport, de rensport, als de tuur en alle takken van de hindersport. Dat willen ze. Die krijgen je nooit maar te maken. Die krijgen je maar te maken. Ja, maar het is juist nog net zo heel veel van voorbij komen. Maar, wij zorgen aan de regels. Hè, en ik zei het net, er is heus nog wel een slachtermaatje op dierenwelzijn. Maar in elke sector en elke sport has er goede en verkeerde. En de leeftijd voor het hinder is gewoon groot. En ik vind gewoon, het is altijd al dien. En er is zeker nog wel wat mee te behelpen. Dat zorgen we wel nooit. Maar ik vrees met grote vrezen. Als wij over 20 hier nog wel op een hinder zitten. Maar toch een hele lietse groep die het hardste schreeuwt. Want dat is wat er eist wordt terug te activisten. Van het hinder mij net broek worden. Maar wat is dan zieliger? Wij hebben misschien al het hinder zo ver gedomesticeerd. Dat is wat we eigenlijk dieren hebben. Krijgen ze maar een kat en een hoen. Wat willen ze dan? En terwijl de Oostvaardersplassen, waar was het met die hinders heen? Naar de slacht? Is dat net zielig? Was er gewoon al die hinders die er binnen de meest helemaal niks meer mee doen? Alleen nog maar naast rennen. Ik zag echt net. Er is echt net, als er nou een gesprek mee mogelijk wie, maar dat is er echt net. We kunnen wel met die mensen op tafel. Ik zou dat net zo. Dat is wel typisch dat idee. En dat is het. En daar gaan we voor clear. Dat is wel wat er op orengebieden in de maatschappij ook gebeurt. Ja. Dat is wel een beetje dat... zij van dus maar een heel lietsgroepje die dan dat eist. Maar ze krijgen wel een enorm podium. Nou, dan mag ik aan oorvreden van waarom krijgen ze dat podium? Krijgen deze mensen voet onder groen in de wereld? Want het lijkt me wel een wereld die... Want dus hij staat een Friese hinders bij nuchter. Ja, dat ben de Friese en ek. Nou is de wereld groter dan de Friesland vanzelf. Ja. Maar krijgen ze voet onder groen in die wereld? Of binnen meesten toch tot nu toe wel heel nuchter en zeggen ze van... Ja, ik zag wat er mij in Friesland bijvoorbeeld, neem ik dat mij als voorbeeld gebeurt. Bloot iedereen rustig en wil gewoon verwijderen, clear. Maar zulke mensen komen net om tafel. Wordt net... Nou, daar is natuurlijk een organisatie als Dieren en Recht. Hè? Dat is net alleen nog op de hinders, maar dat is ook op alle vlakken bij dieren. Daar kist je maar om tafel, maar dat had weinig zin. Er komt net in debat, er komt net... Hun hebben gewoon één ding voor eigen... een verbod op het hele hinsterrieden en een verbod op het houden van, ik heb geen idee tot... Het verbod op de sport. Ja, maar net alleen de hinders. Maar dus hij is wel... Alles is zielig, zeg maar. Alles is net, dat willen we net, clear. Maar dus hij is wel van, ik verwacht je dat we maar 15 of 20 jaar net mee hinderen. Nou, als wij deze mensen een podium, Jan, en we gaan daarin mooi en... het beleid wordt zo maken dat het net meer mooi. Dan denk ik, simpele voorbeelden, wij hebben hulpmiddelen voor trainen. Nou, dat mooi ik al net meer. Nou ja, denk ik, wat wil je hem dan? Uiteindelijk echt niet meer een zadel erop, want het zadel is toch ook een hulpmiddel. Ja. Dat soort dingen. Dus, ja. Maar je nog met sporen rijden bijvoorbeeld? Ja, nou hebben we daar wel eisen aan. Hè. We hadden echt de KNS, de Hippische Sportbond, had daar reglementen op maken. Wat ik eigenlijk niet meer dan logisch vind. We hebben echt laatste jaar een toezichthouders bij de warming-up, bij het losrijterrein. Een goede zaak, niks mis mee. Maar, die show dan van, oké, wat gebeurt er met die hinders? Wat voor sporen naar de meesten om? Wat voor trainingsmethode? Kent het wel door de beugel? Is het wel diervriendelijk? Prima. Alleen nog, het gaat steeds verder. En die meesten die hebben eigenlijk nooit genoeg. Dat is het eigenlijk. Dat was het gevoel van, het maakt het net zo vol uit, die stapjes die... Ja, dat maakt het net vol uit. Ze wil gewoon... ik neem dan...
de kisten net maar in debat, want het is gewoon te rechtlijnig en geen water bij de wijn. En, Nee, valt aan een gesprek met je te nou, doen. eigenlijk net. Nee, zo ervaar ik het, hè. Dat is Ja. wel persoonlijk wat ik nog steeds. Maar wie dat wel mogelijk, denkt van nou, dan hier gewoon de vraag stelt, maar wat wil je hem nou eigenlijk? Ja. En, waar wil je hem dan maar al die hinders wereldwijd hinnen? Ja, en maar hoenen, en katten. ik vind hem, als ik die zei, dan is het een beetje hetzelfde als wat we op orengebieden in de maatschappij wel hebben, maar in de hele woke cancelcultuur. Ja, klopt. Hoe boeken met herskreun worden Ja. en neem maar op. Ja. Als je op een gegeven moment een vinger achter de deur komt, van nou, dat mag niet meer, ja, dan kan het heug springen, leeg springen. Maar dan, ik die ik wel een beetje van, dan ben ik wel bang dat het dus die kant uitkeert. Omdat daar wordt naar luisteren. Ja. En waarom wordt er naar luisteren? Ja. Dat vreeg ik me af. Maar, dus hij van, nou ja, maar de was gewoon een redelijk gesprek op hakken in. Er is heus nog wel wat te verbeteren in zijn toe. Van, dat is overal altijd natuurlijk. Dat wordt echt wel, maar als je nou onderzoeken, dan wordt er wat aan dienen. Ja. Door tijden hebben tijden, het verhoort. Ja. Dat is echt geen enkel probleem. Maar dan krijg ik wel bij begonnen, mensen hinders haar zo'n verbintenis. Ja. Nou, ik denk, nou, misschien voor Christus had ik geen idee, hè, maar overal werd boeken leest, rieden mensen nog hinders, broeken mensen hinders als vervoersmiddel en echt dat ze die hield mij vertjinnen. Het wie vroeger al van als net een ezel of een hinder hier, dus ja, dan koest net die spullen naar de markt brengen of neem ze maar op. Dus dat is van heel liets begonnen tot wat het nou is. En natuurlijk had het een economische waarde, wordt er ook geld te verdienen. Maar als wij daar op een eerlijke manier naar uzelf, naar uw sector sjoggen, er is zeker nog wel wat te verbeteren en helemaal in de huidige tijden, hè, want dat brengt het wel met zich mee. Echt geen probleem. Alleen nog de Hinsensport moet wel behouden blijven. Oh ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Dat er dan toch wel die van inzetten wordt. En laten we hopen dat het op je vakgebied meevallen gaat. Ja. Dat het geen tweede Oostvaardersplassen wordt, zeg maar. Ja, nou ja, voor de meesten die dat net weten, dat is daar is een natuurgebied. Oorzetten. En dan mag je dan eigenlijk weinig tot niks maar de meesten daar ingrijpen, vast via dat ik het begrepen heb. Ja, want dat is dan natuur. Ja. Dat is dan natuur. Ja. En dan vervolgens hier is een periolien spelen. Dat volgens mij dat meestal dan echt, illegaal. Daar maar eten brachten bij die hinders. Die een honger. Dat natuurlijk, hè? Dat is leed. Dat wie het gevolg. Dierenleed. Als net ingrijpen mij. Dat is een project, een natuurgebied, maar een hekken erom. Nou, een natuurgebied, daar is nooit een hek omheen. Hè? Dat is normaal. Dus als het gas op is, het gas op. En die beesten die hadden dus geen eten midden in de winter. En die ben drachter, die hadden valtjes en valtjes aan de voet. Geen eten, geen molken, en dan is daar. En dus ze laaien daar gewoon te rotten in de droge sletjes en neem maar op. Hoe is het Oran? Hoe rent dat nou? Dat rent nog steeds. Ja. Dat is nog nooit opheven. En de meesten die dan daar 's winters eten met die brengen, dat is dan illegaal uiteindelijk. Dat is illegaal, ja. Bijzonder, hè? Ja. Nou, laten we hopen dat het die kant inderdaad net uitgaat. Nee. Ik ga nog een onderwerp, ik krijg even die wat dingen hoe vreeg je woe. Toen zei dus van, maar de Friese hinders had ik wel, echt wel te maken met mijn vooroordelen. Wat had het Fries wezen voor diezelf? Ik werk alleen maar met Fries, ik ben zelf ook Fries. Wat had het Fries wezen voor diezelf? Dus zij kijkt al van, ik ga eigenlijk nooit te maken met mijn vooroordelen. Misschien komt dat ook wel omdat ik zo had ik er insteer. Daar ben ik van overtuigd dat het je eigen instelling dat net. echt uitmaakt. Mijn Haiti wie Spaans, Catalaans, dus dat is wel vergelijkbaar met het Fries natuurlijk. Ja. Dat is ook een provincie die heel erg strijdbaar is voor eigen rechten. En nog net zo heel lang wonen ze eigenlijk afscheiden. Kijk eens Baskeland, dat is natuurlijk ook een mooi voorbeeld. Wat had het Fries wezen en dat in Heid dan, in het verlengde van die Heid een Catalaan. Ja. Wat had dat dan, had dat een positief wat voor die dieren in je leven? Wat betekent het voor die? Wat doet het voor die? Wat viel ze bij? Is het voor die belangrijk? Ik ben wel heel erg pro-Friesland, zeg maar.
Het is... Doe viel ze meer Fries dan Nederlands? Ja, het wordt nog wel lastig, denk ik, om... ik denk van ja, dan ergens oors. Ja, dat is... Friesland is wel... Had ik het idee dat... nou ja, die men dus Fries. Ja, die oudster, hè? Ja. Had het idee dat het die geholpen had in het vorming van die karakter, in het vorming van die carrière, in het vorming van een identiteit? Ja, ik weet zelf. Ik denk toch dat het heel erg, in mijn geval heel erg lieerd is, denk ik, aan de cultuur. Hè? Dus het Frieske hinder, het erfgoed daaromheen, de nostalgie, echt dat hele typische Friese, dat spreekt nu wel heel bot aan. Wat juist is typisch Fries bij die zelf? Het is bij die deels Fries, deels Ja, dat is Spaans. voor mij natuurlijk wel lastig, omdat ik ben een mengelmoes wat dat dan gaat, hè? Maar hoe veel is die wel Fries? Ja. Wat is juist dan als die Friese identiteit? Ja, dat vind ik lastig. Dat? Ja, dat is ik lastig. Ja. Nou, als je had ik dan, dus zei van, nou, ik ben dan een import, ik neem mezelf import harakiet. Harakiet, ja. Ik kom natuurlijk uit Ljouwertwaai, dus ja. Ik heb zelf dan altijd wel, als geboren getogen harakiet, had ik altijd wel een beetje het idee van ja, maar daar komt ik wel eens een beetje mijn dwassigheid bij, of juist mijn doorzettingsvermogen, of nou ja, zo ben er bij mij. Ik heb zelf dan altijd wel het gevoel van het heb ik wel farmen. In die zin, ik denk dat ik heel zwart-wit ben, heel reachterocé, dus dat is wel heel erg Fries, vind ik. En nuchter, wol, maar ja, ik heb natuurlijk ook een Spaanse kant, dus, dus dat felle en dat opvliegen, dat had ik misschien wel dan wel een beetje meer daarvan, temperamentvol. Alleen nog, ik denk dat ik wel een mengelmoes ben van beide culturen, heel erg, ja. Misschien wel juist inderdaad dat nuchtere en dan dat temperamentvol. Het is aan de ene kant nuchter, dan kan ik het heel goed bekennen. Aan de andere kant, als er onrecht dienen wordt, dan ben je mij aan het verkeerde adres. Dan kan ik heel min hoor. Dus dat sluit denk ik echt wel wat aan. Ja, en ik als een persoon die het absoluut nergens benauwd voor is. Nee, klopt. Doe ik gewoon. Maar ik vreeg die in het gesprek van, nou ja, wat voor advies hast van Ben die graag toch hun passie van gewonnen en van hun hobby, hun werk. Het zal die misschien daarin ook geholpen hebben. Maar ik zet wel terug. Ik jou er niks om wat noorden van site. Ja, dat vooral. Want dat is wat. Oprecht. Dat werk voor steen ik voor. En dat wat Noorden van vindt, prima. Maar daar loop ik me niks van. En dat heeft altijd al. Altijd al gewoon. Ja. En is dat dan ook die advies naar de jeugd? Van, als je wat bereiken willen, dan moet je misschien wel een beetje Nou, echt die eigen ding wel. Ja. He, die eigen, als er in loost, dan dat paard volg je en de net van de oorwieken. Maar willen is een weg. En op die eigen intuïtie dus vertrouwen. Hoe is het net? Ze had die wel van alle kanten proberen erover te praten. Van. Ja, zeker. Ja, en van huis kom ik eigenlijk net uit een hiestenfamilie. Hè? Want de Jos natuurlijk heel vaak jongens en famkes die van huis uit eigenlijk al, dan gaan ze een hienshouderij of een fokstal of... ja, dan is alles er al. Alle faciliteiten binnen. Dan mag ze natuurlijk nog wel talent hebben. Het is natuurlijk net zo even 1, 2, 3 kleer. Maar dat is toch een orenwaai die dan bewandelt dan zoals ik het die in heb. En de meeste jongetjes famkes hadden dat net. Ja, klopt. Dus dan is het wel dan op een manege show. Het ontwerp. Ja. Om het wel voor te krijgen. Maar het kind dus wel. Het werken. Ja. En die net volle onloeken van het oormeesting van die Fina. Ja, dat vooral. Denken. Die eigen paardbewandeling. Die eigen paardbewandeling. Ja, absoluut. Maar ja, dat moet sterk verwezen. Ja. En helemaal in de huidige tijd. Ja. Dus het is een proces. Ja, is dat gaandeweg ook. Ja, vallen en opstaan natuurlijk. Ja. Maar dat is mij alles was dorst. Hè? Ook onderneming. En die net uit het veld slaan. Litten. Nou ja, maar toen zei dus in het begin ook al van, juist die vooroordeel onder het Frieske hinder, dan denk ik van, dan let ik het toch juist even zien. Ja, dat is wel uiteindelijk... Dus dat had hij wel verder gebracht. Uiteindelijk is dat misschien echt wel nog meer de drijfveer worden, totdat ze dat zijn altijd. Ja. Ja.
Nou, ik vind het super interessant. Ik denk dat we nog uren terugpraten kunnen. Ik wil die in ieder geval van nou eens bedanken. En ik wil die heel veel succes wensen. Dankjewel. Met die Hienste Sport en met de fokkerij. En naar de toekomst staan. Laten we hopen dat het zwaar en dat het... Dat het wel afvalt al, ja. Ja, nou dat sowieso. Ja. Hartstikke bedankt. Graag gedaan. Dankjewel. Oké.